Advertencia. AUE, 30 de mayo 1969. Protestando a comenzado en capital, Libertad. Es aquí para de una disputa laboral cual sobre por algún tiempo cava. A sugerir un ciudadano de Libertad partida cas. Autoridad no curva de restaurar seguridad toda que posible. Waarschuwing. Vandaag, 30 juni 1969, zijn de protesten uitgebroken in de hoofdstad Willemstad. Dit vanwege een arbeidsconflict dat al enige tijd gaande is. Alle inwoners van Willemstad worden geadviseerd thuis te blijven. De autoriteiten zullen proberen de veiligheid zo snel mogelijk te herstellen.